Alzo is het koninkrijk Gods gelijk of een mens het zaad in de aarde wierp en voorts sliep en opstond nacht en dag. En het zaad uitsproot en lang werd, dat hij zelf niet wist hoe. Want de aarde brengt vanzelf vrucht voort. Draait het in de wereld om projecten en deadlines? Gods koninkrijk komt in stilte en onverwacht. En aan de hand van 7 foto's wil ik daarvan iets laten zien. Als werker in dit koninkrijk ben je een schakel in de ketting in levens van anderen. Het huis waar wij nu wonen werd vroeger bewoond door Marien en Truus Nijssen. Kinderen van toen zijn nu volwassen geworden. En een van hen kwam bij me. Toen ik kind was, heb ik veel Bijbelverhalen gehoord bij Marien en Truus. En ik ga nu naar de hoofdstad om te studeren. En nu wil ik, voordat ik ga, het evangelie goed begrijpen. Wil jij mij dat uitleggen? Hier zien we dus iemand op wiens levensakker door eerdere zendingswerkers is gezaaid. Het zaad is voor hun ogen verdwenen, maar niet verwijderd. Ondertussen wordt er in alle stilte een vervolg aangegeven. Want nu zat die jongen bij mij. En op mijn beurt is dat zaad ook weer uit mijn ogen verdwenen. Een ander is het die zaait en een ander die maait. Johannes 4, vers 37. Als je weet dat de Heere zaad doet ontkiemen, dan geeft dat ook vrijmoedigheid. Vrijmoedigheid om Gods woord te brengen op plaatsen die je niet als eerste uit zou kiezen. Bijvoorbeeld in een armoedig weeshuis. Mijn vrouw Gerdien en onze collega Annemieke Vader gaan hier 2 wekelijks naartoe om te evangeliseren onder weeskinderen. Ik zeg wel eens, Gerdien, dat wat jullie doen is evangeliseren met je voeten in de modder. Buiten, spelende kinderen, werkende vrouwen eromheen. Soms is de orde ver te zoeken. En toch worden de Bijbelse geschiedenissen verteld. Bijbelteksten en Bijbelse liederen aangeleerd. Teksten zoals: Ere zij God in de hoogste hemelen en vrede op aarde in mensen een welbehagen. Of: Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Als ze dat zingen, zijn die kinderen daarmee dan christen geworden? Nee, natuurlijk niet. Maar je hoopt natuurlijk dat dat zaad dat wortel gaat schieten. Omdat Gods geduld langer is dan ons verblijf op het zendingsveld. Omdat Gods arm langer is dan wat wij kunnen zien. Zaad wat buiten onze blik is gevallen, ligt onder zijn hand. Meerdere Chinese ex-moslims vertelden het ons. De eerste kennismaking met het evangelie, met het christendom, was kinderwerk. Of eenvoudigweg het spelen in het huis van de zendeling. Daarom staat ons huis open. Voor kinderen van onze buren. Eten ze met ons mee. Horen ze de geschiedenissen uit de Bijbel. En trouwens, waar is deze vorm van zending eigenlijk niet mogelijk?
Het was kerstfeest geweest. De leerlingen hadden erover gehoord op de Chinese school, waar een van onze kinderen één keer per week naartoe gaat. Klasgenoten vroegen haar: kerstfeest, wat is dat eigenlijk? Oh, had ze geantwoord, als je dat wil weten, dan wil mijn vader het vast wel uitleggen. En zo had ze een week later een inschrijflijst neergelegd. En zo'n 40 moslimjongeren schreven zich in. En een paar weken later zaten we in een grote kring onder een boom. 40 jongeren. Die allemaal geloven in Allah. Maar toen ik vroeg wat en waarom ze geloofden, was er niet één die dat goed wist. Het was voor hen al nieuw dat we God kunnen leren kennen door de heilige boeken. Het was nieuw voor hen dat God een boodschap voor ons heeft. En dat deze heilige boeken beschikbaar zijn in hun eigen taal en verkrijgbaar in de leeszaal. Aan de hand van 4 kernwoorden overdachten we kerstfeest. Schepping, zondeval, verzoening, herstel. En er kwamen heel veel vragen. Ook van hun mentor, die ook mee was. Vooral over de zaligmaker. Dat zijn dus opnieuw 40 jongeren die voortaan weten dat we leven in een zondige wereld die ooit door God goed geschapen was. 2, dat God Jezus gezonden heeft als offer voor de zonde. En 3, dat een ieder die in hem gelooft niet verderft, maar het eeuwige leven heeft. Dit was een bijeenkomst die, voor zover we weten, eenmalig is. Er zijn echter ook groepen die we langer en vaker kunnen bereiken. Ik neem jullie nu mee naar de leeszaal. Hier helpen we groepen jongeren door hen de basiscomputervaardigheden bij te brengen. Windows, Word, Excel. Dat helpt hen in hun verdere loopbaan. En zo'n les is in 2 delen verdeeld. Eerst IT en daarna gaat de Bijbel open. En vrijwel direct merk je dat er een groepsrelatie aan het ontstaan is. En in een relatie kan heel veel gezegd worden. En dat mag op het scherpst van de snede. Waarom zeggen christenen dat Jezus God is? Wie is de waarheid? Is het Jezus of is het Mohammed? Sommigen denken het antwoord al te weten en zoeken niet verder. Er zijn er ook die wel gaan lezen, die de Bijbel gaan lezen. Zo gaat het dan. Heel eenvoudig de Bijbel pakken en biddend gaan lezen. Niet lezen omdat het moet, maar omdat je een vraag in je hart hebt waar je antwoord op wil hebben. Een jongen, Yusuf, kwam bij me. Hij had reeds een diploma gekregen. Mag ik de volgende groep ook blijven komen, maar dan alleen voor het Bijbelse stuk? Nog wat later kwam hij regelmatig bij ons thuis. En dan hadden we het over vragen zoals: wat zegt Christus over zichzelf in de evangelie? Hoe gaat hij met mensen om? Wat betekent het om hem te verwerpen? Wat gebeurde er op Golgotha? Wat betekent het om discipel van hem te zijn?
dat is zoeken. Nu komt hij ook vrijdags bij de Bijbelstudie en ook zondags. Ik kom straks nog even op deze jongen terug. Gods koninkrijk komt. En soms zijn het zelfs moslims die je daarop wijzen. Bijvoorbeeld de buren van de plaats waar we zondag samenkomen. Tja, zeiden ze, vroeger kwamen hier alleen blanken. En dat vonden we niet zo erg, want die gaan weer weg. Maar nu komen er ook, ik zeg het in hun woorden, nu komen er ook zwarten. Zelfs als de blanken met verlof zijn. En sommige verantwoordelijke oude mannen schenen gezegd te hebben, dat is niet wat we willen. En dat hadden we ook niet verwacht. Nee, dat klopt. Gods welbehagen reikt ook verder dan onze verwachtingen. Overigens, wat deze buren elke zondag zien gebeuren, is ook vreemd in hun ogen. Ze zien wekelijks hoe mensen die eerst moslim waren, nu samenkomen rond het woord en de Heere Jezus als hun God en zaligmaker erkennen. En daaronder zijn er zelfs van hun eigen stam. Ze komen samen met blanken en met christenen uit Zuid-Guinea. In de ogen van moslims zijn dat halve heidenen. En ze zingen ook nog eens met elkaar. Mensen uit de ene stam zingen in een taal van een andere stam. En in die diensten merk je soms dat er iets gebeurt. Het was op een zondag. Het woord was open gegaan en we kwamen bij het gemeenschappelijk gebed. Bij ons in Guinea worden ter plekke punten voor de voorbeden gedeeld. Dus vaak wordt er voorbeden gevraagd voor bijvoorbeeld gezondheid, studie, werk of voor reizen, familieomstandigheden. Maar soms ook voor meer persoonlijke dingen. Een vrouw ging staan. De preek heeft me geraakt, zei ze. En ik vraag voorbeden of de Heere me weer nieuwe liefde wil geven, want mijn Bijbel is al geruime tijd dicht. Deze jonge christengemeente die ontstaan is en waarmee we elke zondag samenkomen, is als dit kleine plantje op de foto. Ik trof dit plantje aan op de plaats waar we elke zondag samenkomen. Dat begon op te komen reeds voordat wij in 2017 kwamen, een heel klein plantje. En dat heeft goede voeding nodig. En dat vraagt van de zaaier dat hij trouw is en dicht bij Christus blijft. Net zoals in de gelijkenis. Hij zaait, trouw en slaapt. De uitkomst overgevend aan God. Dat is nog niet zo eenvoudig. Zeker niet als zich problemen voordoen in een jonge christelijke gemeente. Want daar waar God werkt, komt ook strijd. De Satan is de grote leugenaar en verstrooier. Hij wil ook zaaien, maar dan onkruid, verdeeldheid. Dat hebben we als team en deputaatschap gemerkt. Het leek wel op Korinthe. En dan maak je je zorgen. Grote zorgen. Er zijn momenten dat het met tranen zaaien heel letterlijk wordt. En op zulke momenten krijgt de belofte van de Heere nog meer waarde. En zie, ik ben met u lieden. Ik zal mijn gemeente bouwen. En daar kan Satan geen speld tussen krijgen. Nu we het over strijd hebben. Ik had het net over Yusuf, hè? Die jongen uit de leeszaal die aan het zoeken is.
Deze cursist die op zoek ging naar de waarheid. Begin juni kreeg ik bericht uit Guinea van onze collega Annemieke. En ik wil daaruit iets voorlezen. Yusuf las vrijmoedig thuis uit zijn Bijbel. Zijn oudere broer, met wie hij de kamer deelde, accepteerde dat niet. Dat was moeilijk voor hem. Hij werd genegeerd, kreeg geen eten en zo. En de afgelopen week is hij de kamer uitgezet. Het werd hem meer en meer duidelijk dat het volgen van Jezus lijden met zich meebrengt. En dat hij zijn familie kan verliezen. Samen met de zondagse groep werd er na de Bijbelstudie gesproken over zijn situatie. Ze vroegen zich af hoe ze hem konden steunen. Tegelijk vroegen ze zich af waar hij voor staat. Is hij bereid om te lijden voor de naam van Christus? In de daaropvolgende zondagse dienst werd er gebeden voor zijn situatie. Daarna vroegen ze Yusuf: Yusuf, ben jij bereid de Heer Jezus te volgen en hem als zaligmaker te dienen? Zijn antwoord was volmondig: ja. Daarna werd hij naar voren geroepen en gevraagd te knielen. Waarna we allen om hem heen zijn gaan staan. We hebben voor hem gebeden, waarna Gabriël hem zegende en voor hem bad. Daarna brak spontaan de lofzang los. We zouden hier zeggen: welkom in de strijd. Men heette Yusuf hartelijk welkom. Wij zijn nu jouw broers en zussen. Wij zijn jouw familie. Het waren ontroerende momenten. Het is Gods verkiezende genade en het werk van de Heilige Geest in het leven van Yusuf. Laten we de Heere prijzen en bidden om hulp en bijstand in alles wat komt. Einde bericht. We vragen een gebed voor jonge christengemeenten, voor jonge christenen en ook voor onszelf. Voorts, broeders, bid voor ons, opdat het woord des Heren zijn loop hebben en verheerlijkt worden, gelijk ook bij u. Je ziet ook andere reacties. Een Guineese broeder bezocht de samenkomsten al langer. Hij wilde gedoopt worden. Hij werd toegelaten om doopcatechese te volgen. Op een dag kwam hij. Ik heb een probleem, zei hij. Ik kan een baan krijgen, maar dat kan niet samengaan met mijn doop. Ik antwoordde: jij kiest waar jij het meeste prioriteit aan geeft. Of je baan, of het volgen van Christus. Hij koos voor zijn baan. Hij koos vrijwillig. En zonder uit Gods bereik te verdwijnen, verdween hij uit ons gezichtsveld. De gelijkenis leert ook wat we wel en niet kunnen doen. We kunnen wel zaaien, maar we kunnen geen vrucht maken. We hebben dit gezien bij een jonge man. Laten we hem Abdoulaye noemen. We kennen hem vanaf 2017. Zijn vader en moeder leven niet meer. Zijn broers zijn moslim. Aanvankelijk spraken we elkaar nauwelijks. En hij durfde het ook niet goed, denk ik. Hij was zo'n onzichtbare. Het werd anders toen hij me belde.
Daar waar ik woon gebeurt zoveel zonde. Ik kan er niet langer blijven. Hij verhuisde en kwam terecht in de ex-moslim opvangplaats bij onze collega Annemieke. In relatief korte tijd werd zijn kennis van de Bijbel verdiept. Maar Bijbelse feiten kun je aanleren. Maar iets als nederigheid of ootmoed, dat kun je niet aanleren. Dat is iets wat door een bovennatuurlijke kracht uit zo'n zaadje komt. Hij was in februari 2022 gedoopt. En toen een half jaar later bij ons het avondmaal opnieuw bediend werd, vroeg ik de volgende dag aan hem: hoe was het aan de tafel voor jou? Hij antwoordde: het was alsof Jezus en Pilatus aan dezelfde tafel zaten. Ik zei: wat? Wat bedoel je? Hij zei: Pilatus had Jezus overgeleverd om gekruisigd te worden. En nu wordt hij door Jezus uitgenodigd aan zijn tafel. Alleen nu niet meer als vijand. Ik was even stil. Op deze manier had ik nog nooit iemand horen zeggen: vijanden worden met God verzoend. Dit was zaad wat, hoe staat het er? Want de aarde brengt vanzelf vrucht voort. Automatisch. Door de Heilige Geest geleerd. Het kwam op. Zonder dat ik zelf wist hoe. We gaan samen zingen. Onder het zingen zal er een collecte gehouden worden. Zoals jullie weten, ZGG zendt mensen uit. En de praktische uitvoering daarvan kost geld, veel geld. En daarom prijzen we deze collecte van harte aan. We zingen Psalm 72, vers 2 en 8. In deze versen wordt Koning Jezus bezongen. De bergen zullen vrede dragen, de heuvels heilig recht. Jezus is de koning van de vrede en de koning van de gerechtigheid. En vers 8, zo moet de koning eeuwig leven.